weer gekregen hebben van Leo de Roos en Vrouw verrassen. En vanavond op de trein die hebben we natuurlijk met 2 hengen aangegrepen. Want 2000 gulden is toch niet niks. Maar omdat je hier vanavond in het middelpunt van de belangstelling stond, zou ik zeggen gewoon even nemen Annie en even aanstoten met een klein erbij. Want deze dat klopt alleen voor die lieve schat. Al maakt ze niet nog erger. Ik geef gauw voor dich, want ik hou van dich. En mijn hart dat klopt alleen nog naar beneden. Ik werk meestal 8 dagen in de week. Dat doe ik nu al jarenlang. Voor die werk ik zelfs geen politiek. Schulden op de bank. Mij door met allemaal verleed, want ik heb dit toch zo leeg. En lieve schat, doe het dat ik geef het jou dan niet de geest. Hé jongens, Simona! Mijn hart dat klopt alleen voor ik, lieve schat. Doe het lekker in mijn haren. En doe het gewoon de rest ervan. Dat klopt alleen voor die geliefde schat. Al maakt ze mich nog erger. Ik geef gauw voor dich, want ik hou van dich. En mijn hart dat klopt alleen nog naar beneden. Wat doen jullie handjes? Kom op! Mijn hart dat klopt alleen voor die geliefde schat. Kom eens lekker in mijn armen. En doe eens wat de rest ervoor. Lisa, du bist prima. Mijn hart dat klopt alleen voor die lieve schat. Al maakt ze mich nog erger. Ik geef gauw voor dich, want ik hou van dich. En mijn hart dat klopt alleen nog naar beneden. Ik geef gauw voor dich, want ik hou